Wat voor bijzonders hebben we hier? Nou, van mij is niks bijzonders. Wat is dit? Dit is een houten auto. Het had een kant aan weg, een verleden windje. En die heb ik helemaal sloot. En die heb ik weer opgebouwd van hout. En waarom? Hobby. Hobby, vrije tijd, te volle vrije tijd. En riet het wat? Dit is heel mooi. Vooral als het een beetje mooi waar is, je hebt nog wel minder duizend hoor. Maar normaal als het een beetje mooi waar is, het is mooi om de heen te hier. De meesten zal je wel nu veroorzaken dat je voorbij komen. Ja, de meesten al. Dan zullen we even, en dan zullen we vooruit. En dan in één, tot de holle wel omheen. Ik wil een paard al hier. En mooi dit officieel wel op het dik? Ja, dat is een heel moeilijke vraag. Dat ben ik echt. Want hij jou daar al even geïnformeerd? Ik had er overal geïnformeerd. Bij de RDW, ik bij verschillende verzekeringen. Maar er is dat hier niet meer wat vertellen in. Maar ik moet nog maar even zien hoe ik dat ga. Dus misschien hoe treden wij de wet wel op dit moment? Misschien is dit niet de laatste Red Bull. En je kunnen bewijzen dat er van hout is? Ik heb bewezen dat het van hout is, ja. Dit zijn al je latjes. Die latjes die ben al hier onderkant liemen. En er zit al je raamwerken onder. Dus het is al je hout. Dat had een heel gepriegel geweest, lijkt het mij. Dit had een heel werk geweest, ja, vooral om die bochten heen. Die latjes die moesten net al je scheepskaven staan in die hoeken. Maar dat hindert niet. Het is vrij deze, hè. En wat wordt nou het volgende project? Houten Ja. karren erachter? Ik had er geen idee, maar ik denk van een Lietse caravan. En dan door hier maar naar de minicamping. Een Lietse houten caravan. Ja, en dan maar naar de minicamping. Ja, dat wordt net zo erom toch, deze auto's is hier. Nee. Dus wat een Liets plakje gaan. Nou, dat je er nog maar een soort kilometers maar rijden maaien. Ja, dat zal wel lukken. Hoeft niet zo heel veel af, denk ik, hè? Nee, een klein beetje. Ja, in 1987 ben ik hier begonnen, toen het MCL Zuid werd, zeg maar. De fusie van Triotel en Diakonesse. En toen ben ik hier nieuw gekomen. Als jong meisje van 22 tot 23 jaar. Dus ja. Dus nou 24 jaar? Ja, 25 jaar al. Dat is een jubileum. Ja. We bestaan nu 25 jaar? Ja. Jeetje. Lang alweer, hè? Ja. Er stond een advertentie in de Leeuwardenkrant. En dan vroegen ze wie er een kapsalon wilde beginnen in het ziekenhuis.
Nou, heb ik gelijk op gereageerd, want ik dacht wel van dat is wel wat voor mij. Maar ja, toen waren er nog meer kandidaten, dus nou, ik denk een stuk of 20 of zo. Dus ik heb me nog wel eventjes moeten waarmaken. Ja, de mode is veranderd, dat wel. Maar op zich, nee, de klanten zijn altijd nog wel hetzelfde. We hebben altijd heel veel mannen en vrouwen, kinderen, bejaarden, van alles hebben we gehad. En dat is ook altijd wel zo gebleven. Maar we hebben ook wel mensen die hebben hier nou ja, net een operatie achter de rug of hebben de dood in de ogen gekeken. En ja, dan hoor je ook wel hele andere verhalen. Dus ja, dat zijn wel hele heftige verhalen zijn erbij. En veel mensen van het ziekenhuis, veel medewerkers van het ziekenhuis ook. Ik onbeet, want ze eigenlijk wel altijd hier komen. Ja, ze moeten hier eigenlijk altijd wel zelf komen. Ja, maar de deuren kunnen open, dus we kunnen desnoods alle deuren open doen. Dan kan er zelfs een bed naar binnen, dat hebben we ook wel eens gehad. Oh ja? Ja, dat kan ook. Maar in verband met de hygiëne hebben we besloten om het niet meer op de afdelingen te doen. Want toen jou nou ik wel een kapsel midden op een ijstijd hebben. Nee, dat past niet bij mij. Nee, dit is echt wel mijn plekje. Dit is echt wel mijn passie. En ja, dit geeft zoveel meer, ja, het heeft gewoon meer diepgang. En dat vind ik wel heel waardevol.